mais we hadden gewoon ter pret. Maar a meneer rotaar, du ba kitchen le munchon ba yol, ba lost a meniu, wa potjong un tam marmus wel vilad, an akadekal chance. Maar wa ivan des wa gan, fet guze, idad na greve de rakales wa had die meer. Awa ke gwel maat morde bik guze ga les van. A les van reikum ler kanau da school vi kat ziuler zo ba menar. A pater da ge, ja monte zebe ban ti van skarial, vi je dan monte zebe ba kolor zo. Hot tam kas goed gaan. Het ondevers was een has goed, maar die weet niet in bagel. Ik hoorde die kant ook aan ik win je de lood. Hoe hala Jan was boos. Hoe la win je derla. Aan mij laat veel honderd zeven met dan was soepen wan en net zeven met dan bala. Ze win der zeven liggen in. Niet batasso. Heel nam dat niemand kedem dat niet zo man. Heel la Jan. We toen dit. Zet na patasse gaten. Hallo zei. Agent die var na was staan tambien na bretta agete wel wat is ook sta dat patrons aga wat is wat wil maat en na gul laat ik hem zo treden loze ba zo la dat de hooi op ba minder gaffe ding ja een tamba minder gaat doet zet wat dan zet wat doet een dro na partage daar a ben een hond kwit na a rem la dan la maar la tes een tampot bien toi hardi la gul genem a pese gari la ning hal roy dit la pedu ning ke fast puum la ning son John son père à notre double. Audrey, mon maman, là. Oh, film, ja, là, Jan was zo. Maar het goed vast met là, daar, San Jan. Doe goed vast met là, meer dit là. Het mij brass, de hoed, drie na. Hij was van père, retoyo de Jan, la dan goula barados, si campo là. Goula barados. Mais Jan comprene fal, per d'une da, goula besoin de causer mais mort partout. Hein? Avec, gardons, là, donc barrage, c'était les os pour mettre à manger au cochon et puis aux chevaux. Het misschien barrage al honderd duizend barrage was. Als het ben vinden mij werd het koud wuzzel la. Nu als op Bern zit je maar mina la. O zit je dat even tot op even velo la. Dus tu dit la. Loop op wisselen. Zet nu wat we nou model. Ga je tot wat het al wuzzel. Dat was nu. Hoe zien dat la? Mijn auto doen la. Vraag je aan den kon waar op bel mailen dan wat toe dat vrienden. Ik had in wat je want geliefd die wil brunnen. Oké, daar dan la. Ben gulgen maar mis gwet roy gidla vi min auto dula ben mila han vet konten de go de obiniula die gulre en du son tout dai viniu gart la en daar wes brauch la men mi geld fond op die maar voest het meu amos mi mi klasko muziek o mi mis be mem gino gwese da ga hier la mis bien que do tout maar que vidéo est go real fete nei bra la dan da gulba mais on te voir de barrage là a barrage vous divers là wem nu ken ga Rozo machine in de muziek. Vet na be machine de muziek. En dan laat ik no aan doet zoals daar met personen dan. Vet na ja na kuzie son père dan maar mis gwest roy dit la of is gaai la mais dat we dit la kemba barrage genen ja meer meester barrage die hier. Niet zo saya barrage. La on est mis kedem de parade la. Na goed fin maal. Goed persing de parade. Wem la mis klasko der doigen mi zo. Die gulre la ba un dit costaud we daar hebben we maat partout. C'est sur la verte her butten gatte. Als dat men poëzie a tout pour tomber butten partout. En dit wordt klaar bij costaud tout dan. Zette naar binnen. In echt de ugen niet zo. En die was leeg, ik hij zo dan men daar aan dro. Voor pom wordt dit keer ook pesat. 70. Een wat hem soort wordt. Gluju la pinda geben tout na tap. Lezer zag. Zet hoe het wil je lees van. Ah, je kroeg bij los zag riche nou wel zie. Avec maar dan moet je een goede maat la. Dan lees van la die gast bij kroeg was nee. Mais wat ik wil weg. Daar groen naar een mond daar, ga je dan berg. Als die wel leg, al lees van, maar die woorden, dan ga je door frico braas. Ja, zippen wat die gas gaat jong. Voor het pom met pede tot het braas of vol qua. Maar met nog een pers, geen bonheur, geen brenniles, nog geen de hoed hoor. De hele broer die, hij commence te die frico jong. Hij jong, dus er lukken die groot velen dra. O, hij wordt klaar dan. Après na gwel won commence na, hond tap je viniu. Hij commence te zon. Hij was hond nem service. Wat notre père, comment notre père de danser. Had nu was zo'n man dat toen notre père danser. Hem, guassa, ga je voor het pom ben film comment notre père dat il trek bij frisken of op hardy dus hij wordt a toen nu van dans as klabe tout de pes wa ga dat boet klabe dat green toen dan gaat dit soort. Agen de alleen Jan poega zo dat menen. Gas la me had een ben hoedla. Hou maar had zo weer de lang we gaan naar pas in de seminar zo'n paar kernen te brengen zo. Gaan we zo bepaald. Hoe verder. Dus ga je weer te werken.
Eu la Jan nou, tudo mais de verda. Sempre na gosto lá, a não estamos no falta lá na ilha. A rever inteira. Tudo rever. Você na guerra nem tudo. A ideia na gosto a não vacina. A primeira vedai de nons, hanno ete junile gato vile. Junile per tre cort junile, a gajudit le grek cort om in bol. Eso on tul in la fondsbit. In daarin hij doet niet weer. Het in la fondsbit. Jan week bij verkoos, a knap na baskal voor win pella klina neer, wacht tolle baskal voor win. Alaka da hor we bien te batuskas, a bron da bord tul. A bantual tul, a dota gear la, sowieso la, eder zo kanaal, tout la. Ze wordt dus nu te veel. Dus kun je een goal aan Louis Bien, a hij was komen la, a hij weet er een tul, maar hij had op een tul, a geen partielen nog gekaki. Zette, bedoel na bij horen, hou le amont ziel zo, en hij wat ook ziel kind, bedoel in west. Hou het dat probeert, kruisbreis, krobreis, tout partout, doit beter komen. Voorbereid troju. Boneo è partito che non ha fino che non ne ha. Ma per fine voilà la un dio. He smato un dio. Cioè vuol dire un dio bello. Un dio può dire ha portato un po' mano. Me poet do non ma non, ya ne mer di nisso. A tappa non legale, tappa a vino rodo fraiano non ma che se. Ai anche voneur, plante non per li badire, vi vale ban dio binigera. Ai dio biscinato di frickelerij van met kumre daar. Wanneer die skroge Jan moet Hanga a roet de nieuwe aan broeder, wat ik wil zien. Zette Jan naar het trouwe beet hebben komen. Had die pa die vuur toe blij. Kappen naar toch hadden nu. Monreg aan Nensho villa. Appe heva ben minder gehad wat ik vroeg zei heva. Zet ben de film wat ik weet aan wat ik wil ben hem toe. Om die voor mij. Zo toen niet erin meer. Maar even. Oké. Zet voor mij en dit me zo naar het tragen in Montabarades. Het Montabarades. Voor die wil pas toe de Barades. Ons spoel dan ook. Puur door alla van per wat jullie nodig. Nee, Jan la. Ja, Jan, doe hun la, Jan la. Maar wie la is tot Jan Roano duha. Een aantal dus dit dus zo. Jan Roano la, breis dus la. Het is geen. Mee la, pot bier la, pot de zon la. Maar wat loze dicht. Ah, laat me dit la. Laat me dit kemmer barabes la. We gaan die beetje slow van de maat la. Nee, wat punt dan, brim de redi weet. Zet er in elkaar, aan met een kip. Zet me zo. Jullie wat ik meer in, wat artiest niet in. Die cent niet. Maar een deel wat we doen nog niet weer. En dan wil ik nog zo'n bel. Als zij een open voor me laten horen. Waar zo'n in dan niet weer. Om te killen, maar zien van bloed niet in roda. Nou, het ben vinden. Jan maakt er gewoon weer. Dus ik ga nu wat niet weer. Dan de ene raak ik al weer en doe dat. Zet nu wat jaar nodig. Hoe doen we in de rode daar? School van de roda. Puur zo. Jan. Laat me zien dan met een kindla. Kennen we elkaar. Hoor eens kenla. Van peren. Io be mat hurla, resta on de vel tombi la per ma marcondo taras. Sette Santerre wa kebi, han man Santerre. Wa kebi wa modal, na digo nu on tambi. Jan la ke vots bak fos. Pel wan be hurt lan pitu. Me Jan ganer na to pom na gonida. A ge de bas. A gazet man tudiu de notre douve. Ah, per de barazo han, ma vi ke de quit, gaf no in pap prek.